Ik heb een steek op de kop, maar wanneer is steek los? Krit Verbeek, prins van Roermond, is komend jaar hopelijk de klos. This picture this. En begrijp nu wat het niet was voorstellen. Stel dich voor, picture this. Toen ik vroeger klein was, keek ik altijd enorm op tegen deze, al deze prinsen en de vrouwen en de macht wat erbij komt kijken. Hé hey Tom, je moest even weg. En ja, sindsdien is het eigenlijk mijn droom om prins carnaval in Oud-Urmond te worden. En daarbij is het ook zo dat Roel dat voornamelijk graag wil hier. Ik woon zelf niet in Urmond, maar ik ken Krit van de Schilderclub. Wij schilderen doorgaans zoogdieren en ik schilder paarden. Krit schildert meestal zeehonden, maar ik zou het heel fijn vinden als hij prins wordt van Oud-Urmond. Ik bedoel, kijk eens naar hem. Veertiende begonnen. Twee jaar geleden. Ja, vorig jaar. En ja, ik heb het eigenlijk gewoon zelf geleerd. Nee, ik heb niet gelijk een favoriete nummer eigenlijk. Ik vind ze allemaal cool. Crazy Cult Roadshow. Fantastisch, daarom ben ik zoveel mogelijk van huis. Zoveel mogelijk spelen met de band. Ja, de jongens beginnen net. Hè? En ik heb al tegen ze gezegd van blijf vooral ook hangen na hun jullie show. Hè? Kijk ook even naar de hoofdact, Crazy Cult Roadshow. Dit kunnen jullie ook allemaal hebben, toch? Poeh. 3 jaar geleden, ja. Ja, 1976, denk ik. Ja. Heel experimentele power jazz. En dan zeggen mensen, ja, maar dat is geen jazz. Nee, daarom is het heel experimenteel. Freddie Mercury, ja. En zou ik hem een van mijn eigen gemaakte schilderijen aanbieden. En een album kun je weer verdelen in 2 EP's, dus eigenlijk 4 EP's, of maar ook nog een LP en een CD, maar die zijn hetzelfde. Hopelijk bij de inhuldiging van de nieuwe prins van Oud-Urmond, Krit Verbeek. Ik wil graag dit schilderij verloten, als dat kan. De 12e kijker die kijkt, die krijgt een zelfgemaakte, ongesigneerd schilderij van mij.